jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Dan nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die boete om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Ik ben zo blij dat mijn neus van voren zit en niet opzie. Goedemorgen van Zellenburg, hier is Jippe en Paulien. Ja, Jeppe, maar deze dames moeten we ook nog voorstellen. Wim ziet gij? Ik ben Britt Jacobs. En dich? Muis Stiltiens. Ja, en waar komt jij uit, meiden? Wij komen uit Nederweert. Nou, hartstikke gezellig dat je er ziet. Hey, jongens en meisjes, een aantal weken geleden is Sam hier in de studio geweest. En die had ons gevraagd om nog een spreekbeurt over de boerderie te komen kijken. Maar wat weet je al van de boerderie af? Dat er heel veel stallen staan en kippen en tractors en ganzen. En dich dan? Paarden, koeien. Ja, dan gaan we straks nog kijken, maar eerst Jeppe. Ja, gaan we kijken naar een videoclipje. Let eens op, nu ga je het beleven. En jij Toes, je moet wel allemaal mitzingen. En gij naar ons in uithalen, hè, want dit is mijn eigen Jippeleef. Ah, het lampje brandt al. Kunnen we beginnen? Ja, wat doet helemaal met die blokfluit hier? Ja, hallo, wat krijgen we nu weer? Wat komen allemaal die kinderen hier doen? Zingen als met Jippe, tippen, Jippe, tippen, hip, hop. Springen chans met Jippe, tippen, Jippe, tippen, tip, top. Schat, die kuntje wie een huntje, spring maar met die arm verroet. Draaien, zwaaien, een kus muntje, trek nu maar een gekke snoet. Zing en dans met Jippe, tippen, hip, hop. Spring en chans met Jippe, tippen, tip, top. Jippes die leven, die worden groent, dat weet je. Ja, ons haar dat is groot, maar sommigen die zijn blond. We eten sproeten, want die zijn ontzettend gezond. En horen wij muziek, dan draaien wij ons gewoon rond. Ja, en nou gelukkig wij kroeg te been. Wij dansen wie in de koekeral. Ja, wat denkt ze wel niet? Want dit is toch ons Jippelied. Shirty kuntje, wie een muntje, spring maar met die aan de hoed. Draaien, zwaaien, enkels muntje, trek nog maar een gekke snoet. Zingen als met Jippe, tippen, hip, hop. Springen chans met Jippe, tippen, tip, top. Shut die kuntje wie een huntje, spring maar met die arm verroet. Draaien, zwaaien, een kus muntje, trek nog maar een gekke snoet. Zing en dans met Jippe, tippen, hip, hop. Spring en chans met Jippe, tippen, top. Ik ben niet vrek, maar ik hooi van gekkigheid. Mijn Jippelientje, dat is een hele leuke meid. Maar het leefste en het allerleukste meidje uit de schone Limburgse land, daar trouw ik met. Die vraag ik gewoon om aan. Zo, wat kunt ik? Ja, en hier komt DJ Jippe. En ik hoop toch dat je hebt gehoord dat ik goed kan rappen. Ja, moest eens even opletten. Jippe tippe tippe, jippe tippe top, jippe tippe tippe is de top. Jippe tippe tippe, jippe tippe top, jippe tippe tippe is de top. Shirty kuntje, wie een muntje, spring maar met die aan de hoed. Draaien, zwaaien, enkels muntje, trek nog maar een gekke snoet. Zingen als met Jippe, tippen, hip, hop. Springen chans met Jippe, tippen, tip, top. Shirty kuntje, wie een muntje, spring maar met die aan de hoed. Draaien, zwaaien, enkels muntje, trek nog maar een gekke snoet. Shirty kuntje, wie een muntje, spring maar met die aan de hoed. Draaien, zwaaien, enkels muntje, trek nog maar een gekke snoet. Jongens en meisjes, we hadden het straks over Sam. En Sam die heeft ons niet alleen hun spreekbeurt laten zien, die heeft ons ook een rondleiding gegeven door een boerderij, een veehouderij. Super cool. Hé, maar vertel eens mee, jij hebt ook iets met de boerderij, hè? Ja, wij hebben een eiproductenfabriek. En dat was eerst van mijn opa, die heet Frits Jacobs. En nu heeft mijn oom en mijn vader dat overgenomen. En daar breken ze allemaal eieren. Wauw, dat klinkt super bijzonder, hé? Ja, maar weet je wat ook bijzonder was? De oom van Sam, die had een boerderij door aan de rand van de Piel. En dat was ook een melkfabriek. En die melkfabriek die wordt gemaakt door heel veel koeien.
Jongens en meiden, ik ben hier vandaag in Meijel. Ik sta hier voor basisschool Den Doelenhof. En Sam die heeft ons uitgenodigd om naar haar spreekbeurt over de boerderij te komen kijken. Gaan jullie mee? Kom. Ik heb mijn jas even uitgedaan en nu dus op zoek naar Sam uit groep 7. Grote school, ik heb geen idee waar het is. Kijk hier. Nee, hier is de kind achter de computer. Hier is een andere groep 7. Aha, volgens mij hebben we hier de klas van Sam gevonden. Eens even kloppen. Hallo! Zit hier Sam in de groep? Oh, gezellig. Hoi Sam. Jij hebt ons uitgenodigd. Ja, Vertel eens, waarom ga je je spreekbeurt over de boerderij houden? omdat ik het een leuk onderwerp vind en omdat ik van dieren hou en mijn oom heeft een boerderij. Wauw, kunnen we dan ook nog iets zien van die boerderij? Ja, want ik ga met de klas fietsen naar mijn oom's boerderij toe en daar rondleiding geven. Wow, dat is wel heel bijzonder. Hebben jullie er zin in? Ja! Hoi, je bent de juf van Sam? Ja, dat klopt inderdaad. Vindt u het niet erg dat we storen? Nee hoor, helemaal niet. Ik vind het heel gezellig. Nou, super. Laten we gauw beginnen dan. Ja, dat is helemaal goed. Hoofdstuk 1. De boerderij van vroeger. Vroeger had je hele verschillende boerderijs. Die boerderijtypen zijn ontstaan door het bouwmateriaal wat in de omgeving beschikbaar was. Ze hadden ook bijna geen contact met andere boeren. En ze kwamen maar ze legden maar een afstand af die ze in een paar uur te voet konden afleggen. De meeste boerderijen zijn bewaard of verdwenen. De pluimveehouderij. Bij de pluimveehouderij is er altijd superveel gekakel, want er zijn superveel kippen. Er zitten meestal wel duizenden kippen in een stal. Meestal hebben ze of een klein schuurtje, of ze hebben een klein kooitje, of ze hebben een grote stal met een uitloop naar buiten. Een vrouwelijke kip noem je een hen en een mannelijke kip noem je een haan. En een kleintje noem je een kuikentje. En de kleur van de oorlellen kun je zien welke kleur eieren ze leggen. Witte oorlellen betekent witte eieren en roze oorlellen betekent bruine eieren. En die bruine eieren zijn eigenlijk gewoon de eieren die een beetje roze-bruinzig zijn. Zijn er nog vragen? Maar als een koe pas melk geeft als ze een kalf heeft, halen ze dan niet al het melk voor het kalfje weg? Ga even naar Sam toe, want Sam die weet daar vast een antwoord op. Nee, want dan leggen ze die in een soort van box. En dan als de koe wordt gemolken, dan tappen ze de melk af en dan doen ze het in een emmer. En dan krijgt het kalfje gewoon de melk van de moeder. Sam, waarom zijn er ook katten op de boerderij? Oké, goeie vraag. Katten die vangen eigenlijk de muizen op de boerderij. En ze liggen gewoon daar lekker op het stro liggen die daar gewoon. Te relaxen. Ja. Ik zie hier melk staan. Vertel eens, wat gaan we daarmee doen? Die gaan we daar proeven op de boerderij. Vertel. Ja, dit is eigenlijk gewoon melk. Alleen, het is, in de fabriek wordt er nog allemaal spullen bijgevoegd. En deze is wel gekookt, want anders kun je hem niet drinken. Maar er is niks bijgevoegd. Het is eigenlijk gewoon pure melk. Puur natuur. We gaan nu even de tips en tops bespreken. Vertel eens, wat vond jij daarvan? Ik vond dat Sam een hele mooie PowerPoint had. En ik heb eigenlijk geen opmerking dat er iets niet zo minder was. Ik vond het een hele leuke spreekbeurt, maar ik vond dat je soms wel snel zat te praten. En voor de rest vond ik alles goed. Quinty, wat vond jij daarvan? Ik vond het wel heel interessant, want ik wist ook niet heel veel over, want ik ben er nog niet echt heel vaak geweest. Alleen sommige hoofdstukken kon je ook wel samen doen, want die waren wat kort. En ik vond ook dat je een hele mooie PowerPoint had. En voor de rest vond ik het wel gewoon normaal en goed. Dit was tot zover mijn spreekbeurt. Wat vonden jullie ervan? We zijn hier nu op de boerderij van mijn oom en we zijn hier net aangekomen. Mijn oom heeft nu 100 melkkoeien, dus die worden gemolken. En 85 die melken ze er nu. En dan staan er 15 koeien droog. Dat wil zeggen dat ze eventjes geen kalfje hebben. Dus dat is eigenlijk een soort van zwangerschapsverlof. En hij heeft ook een koe Pita 65 met de naam Pita 65 en die heeft 100.000 liter melk gegeven. Sam, vertel eens. De boer, wie is dat? Dat is mijn oom en die heet Pieter. Hoi Pieter. Paulien. Pieter, de boer. Maar hoe word je eigenlijk boer?
Ja, hele goede vraag. Dat is inderdaad een moeilijke vraag. Niet iedereen kan zomaar boer worden. Je zal toch eerst een bedrijf moeten hebben wat je kan overnemen. Ik heb het gelukkig van mijn vader gekund, dus de opa van Sam. En ik heb vroeger, toen ik zo oud was als jullie, wilde ik altijd boer worden. Nou, dat betekent wel dat je best hard moet werken, maar je krijgt er ook iets heel moois voor terug. Nou Sam, de rondleiding is gestart. Vertel eens, waar gaan we beginnen? We beginnen bij de kalfjes. Nou, dit zijn de stiertjes. En ja, die liggen hier gewoon lekker te luieren eigenlijk. Als de koe een kalfje heeft gekregen, wordt ze eerst hiermee gemolken. Ja, dit zijn de kalfjes van 3 tot 6 maanden. Nou, hier zie je de koeien die nog nooit een kalf hebben gekregen. En ze staan ook van volgorde van klein naar groot. Dus dit zijn de jongste, dat zijn de oudste. Hier onder het zeil zit het voer van de koeien en dat is gras. In de zomerdag doen ze het maaien en daarna laten ze het drogen. En dan leggen ze het, doen ze het op die kuil leggen en dan doen ze er een zeil over. En dan kunnen ze het zowel in de zomer als in de winter gebruiken. En hier zitten nog allemaal hooi en stro en zo. En dat is ook allemaal eigenlijk voer voor de koeien. En die zit hier dan allemaal opgeslagen. Ja, dit is het gras wat in die graskuil daarachter zat. Nou, op een boerderij heb je ook veel machines nodig. En dit is bijvoorbeeld de machine waar ze de mest mee uit de kelders doen trekken. En dan kan mijn oom, dus de boer, die kan het dan, als het gras het nodig heeft, kan die het dan op het land verspreiden. Wie heeft er een vraag? Waarom hebben die koeien zo'n geel ding om de oren in? Dat is een oormerk. En het oormerk dat is voor als de boer dan het nummer op de computer intikt, dan kan hij precies zien wanneer die geboren is. Er staat eigenlijk alle informatie op het nummer van de koe. Doet het geen pijn als een koe zijn oormerk in zijn oor krijgt? Nou, je hebt zelf ook oorbelletjes, zie ik, hè? Deed dat pijn toen jij die belletjes erin kreeg, die gaatjes erin gemaakt werd? Een beetje. Nou, dat zal bij die kalfjes in het begin ook wel even een beetje pijn doen, maar dan ziet het er ook heel mooi uit. Die van jou zijn ook erg mooi, hoor. Hoeveel uur per dag werk jij op de boerderij? Dat is een beetje wisselend. De ene keer dan maak je soms wel 16 uur per dag, maar er zijn ook dagen dat je maar 6 uurtjes werkt. Voor te voeren en te melken heb je alleen al 6 uur nodig. Dus als je boer wilt worden, dan is best hard werken. Nou, dit is de tractor van mijn oom. En dit is een mijndag en hier mengt hij al het voer in. En de kinderen mogen op de beurt wel even hierop kijken. Er zijn ook 2 kalfjes geboren, Maxima en Willem. En Willem is gisteren geboren. En omdat hij pas geboren is, mag hij nog niet naar buiten toe. Ze zitten ook in een igeloos. En de igeloos is voor windstil. En het is daar, en ze liggen daar gewoon heel lekker. Jongens meiden, helaas pindakaas zijn we aan het einde gekomen van de rondleiding. Sam, hartstikke bedankt. Ik vond het superleuk. Hoe vond jij het gaan? Heel leuk en ook bedankt dat jullie wou komen. Ja, super. En Pieter, ook bedankt voor de rondleiding op je boerderij. Nou, ik vond het hartstikke leuk dat jullie kwamen. En dan tot weer eens. Ja, dankjewel. Ik vond het ook hartstikke leerzaam. Wat vonden jullie? Ik vond het heel interessant en een superleuk onderwerp. En jij? Ik vond het wel grappig, want ik had nooit verwacht dat iemand hier zijn spreekbeurt over zou doen. En daarom vond ik het wel leuk. Ja, helemaal top. Hey, hier neem ik afscheid van jullie. Veel plezier nog. Doei! Nou Sam, ik moet zeggen, dat hebben ze geweldig gedaan, maar wat wilt jij later worden? Accountant. Sorry, wie komt ze door mee? Omdat ik heel erg van reken hou en ik wil veel geld verdienen. Zo. Een echte zakenvrouw. En dicht dan? Ik wil juf van gehandicapt worden. Wauw, wat bijzonder. Wie komt zich daarmee? Omdat mama erbij werkt. Oh, wat lief, hé. Ja, erg lief, maar ja, helaas pindakaas zijn we aan het einde van de uitzending gekomen. Ik tel af en jij doet met. Oké, gelukkig. Toch gewoon, hè? 1, 2, 3. De kinderkroon is verdicht. Zo.